De pluimveesector in Suriname krijgt een eigen voerindustrie. Dat betekent dat de import mais vervangen zal worden met veevoederrijst. De ministeries van Handel, Industrie en Toerisme en Landbouw, Veeteelt en Visserij hebben samen een traject uitgestippeld om de pluimveesector te voorzien van lokale eiwitbehoeften. Minister Ferdinand Welzijn van HINT heeft gisteren in Saramaka het startsein gegeven voor deze nieuwe industrie. De bewindsman informeerde ook de lokale gemeenschap over de potenties in deze sector. In een informatiesessie bij de rijstfabriek de Larecoweg, nu Gangaram Pandeeweg, wees hij de mensen erop dat de voedselindustrie altijd zal floreren, omdat voeding altijd nodig zal zijn. De afgelopen periode zich ingezet om bij de bron te beginnen. En we hadden eigenlijk in mei al willen starten. Maar het is op een of andere manier niet gelukt. En ik ben blij, ik ben verheugd dat jullie als ondernemers de moed niet hebben opgegeven. Jullie zijn doorgegaan. Terwijl het ministerie op de achtergrond is en jullie ondersteunt, zeggen jullie nee, we geven de moed niet op. Want er is potentie hier en u heeft een heel goede manier, op een juiste manier de geschiedenis gegeven. Dus eigenlijk is dat de basis. We hoeven niet opnieuw het wiel uit te vinden. We weten precies wat het was. De infrastructuur is er al. Dus wat moeten we doen? Gewoon daarop voortborduren. Een belangrijke zaak is samenwerken met elkaar. Gelijk na de informatiesessie is er een aanvang gemaakt met het bewerken van de landbouwgronden van ruim 20 hectare. De bedoeling is saaizaad te vermeerderen dat goed genoeg moet zijn om tenminste 500 tot 1000 hectare in te zaaien. Zeker 6 boeren kunnen hiervan profiteren, zegt Kenneth Sukul, adviseur van de boeren aan de Gangaram Pandeeweg. We gaan nu 20 hectare inzaaien om saaizaad te vermeerderen. Ongeveer 500 tot 1000 hectare. Mm-hmm. Hoeveel boeren kunnen we gebruiken? Dit gaat voor 6 boeren genoeg zijn. Oké. Allemaal wat hier geplant in de Larecoweg? Nou, de Larecoweg heeft een potentie van 2500 hectare die direct ingezaaid kan worden. Maar wat we nu missen zijn, is eigenlijk goede saaizaad. En met dit project willen we saaizaad gaan vermeerderen. En hopen dus dat we in tussentijd ook nog saaizaad uit het buitenland kunnen halen, zodat we in ieder geval die kostprijs kunnen halen wat het mogelijk maakt om mais te gaan vervangen. Want u begrijpt, het gaat uiteindelijk om de inkomsten van de boeren en tegelijkertijd goedkoop kippenvlees voor de consument. Kenneth Sukul, adviseur van de boeren aan de Gangaram Pandeeweg te Saramaka, over het prille begin van de eigen voerindustrie. Gisteren gaf minister Ferdinand Welzijn van HINT het startsein hiervoor in Saramaka.